Wij hebben een hele fijne grondwet. En ik zeg ook expres fijn, want we hebben een heel democratisch stelsel. En op basis daarvan kun je niet verplichten onderzoek te doen op je lichaam, want dat is het is een onderzoek op je lichaam, zonder dat je daar vrijwillig toestemming voor geeft. Dat mag je nooit verplicht afnemen. Als je op reis gaat en je gaat heel ver van huis, dan moet je je goed voorbereiden. Of er nou COVID is of niet. Eigenlijk moet je je altijd heel goed voorbereiden op een reis. Er zijn genoeg landen waar je bijvoorbeeld vaccinaties moet halen als je gaat reizen. Dat weet je allemaal van tevoren, want dat haal je uit de websites die daar helemaal op gespecialiseerd zijn. Wij adviseren iedereen ook om dat heel goed in de gaten te houden. Maar aangezien de regio hier uit meerdere landen bestaat en meerdere verschillende wet en regelgeving, hou al die websites goed in de gaten. Wat moet ik doen als ik naar Aruba ga? Wat moet ik doen als ik naar Curaçao ga? En wat zijn de geldende regels voor Bonaire? Zou er een geval van COVID-19 geconstateerd worden hier op het eiland, dan hebben we daar heel goed grip op. We zijn er goed op voorbereid. We kunnen korte slagen maken, zodat we het risico zo klein mogelijk houden. En daar ben ik vast van overtuigd. Daar is heel veel voor gedaan op de achtergrond. De zorg is op orde. Het ziekenhuis heeft extra middelen en IC-capaciteit opgebouwd. De huisartsen zijn er klaar voor. En de publieke gezondheid heeft extra mensen in dienst genomen.